Dag, dit filmpje gaat over buffers, een onderwerp bij zuren en bazen voor het VWO. We beginnen even met een buffer is. Nou, een buffer is iets, een mengsel, waarvan de pH ongeveer gelijk blijft als je het verdunt, een zuur toevoegt of een base toevoegt. Je kunt niet altijd extreem doen, je moet het geen 100.000 keer verdunnen of niets van een sterk zuur toevoegen. Een beetje verdunnen, een beetje zuur of een beetje base heeft geen invloed op de pH. Nou, wat moet er dan in zo'n buffer zitten? Om te beginnen een zuur, een zwak zuur, en die kan, als je daar base aan toevoegt, die base neutraliseren. Er moet ook een base in zitten, en die base moet een zuur die je toevoegt kunnen neutraliseren. Nou, dat zuur en die base moeten dan niet met elkaar reageren. Dit is wat we noemen een zuurbasenkoppel, een zwak zuur en zijn gecorrigeerde base. En die staan in bilans tabel 49 op één regel. De verhouding tussen dat zuur en die base moet tussen de 1 op 10 en de 10 op 1 liggen. Dat is tenminste de vuistregel. Als je een beetje weet of het een buffer of niet, moet je dus niet 30.000 keer zoveel van het zuur als de base hebben. Het moet een beetje in elkaars buurt zitten, dus tussen de 0,10 en 10 als je het als verhouding noteert. Je moet natuurlijk niet al te weinig hebben. Als je van allebei een heel klein beetje hebt en het zit wel in een goede verhouding, ja, dan kan als je een heel klein beetje van de base hebt, moet er maar heel weinig zuur bij om die hele basis helemaal te laten reageren. Dus het moet ook een beetje een redelijke hoeveelheid zitten. Een heel bekend voorbeeld is de koolzuurbuffer in bloed. Maar hieronder het plaatje kun je zien dat als hier staan, zie je dat de pH van bloed nogal nauw komt. En normaal is 7,4. Maar kom je boven de 7,8, zit hier al 30. Kom je onder de 7, dan staat er al 30. Dus een heel klein beetje, dat scheelt echt maar weinig, hè, want de pH-schaal is logaritmisch, zorgt voor grote problemen in het bloed. En daar moet natuurlijk een goede buffer in zitten. Nou, wat is die koolzuurbuffer? Je kunt het op verschillende manieren noteren. Koolzuur, H2CO3, valt uit elkaar in HCO3-, het waterstofcarbonaatjon, en H+. Je kan het ook zo noteren, dus dat je H2CO3 noteert als H2O en CO2. Je kan het natuurlijk ook noteren met H3O+, in plaats van H+. Nou, dit zijn eigenlijk drie manieren om hetzelfde te noteren. Nou, als je daar een KZ-vergelijking van wilt opstellen, kun je die bijvoorbeeld zo opschrijven. Of op die andere twee manieren, komt op hetzelfde neer. En dan moet je er even op letten dat de KZ-waarde in BINAS, daar staat boven, 249, T is 298 Kelvin. Maar in het bloed is het geen 298 Kelvin, en dan ben je ook dood vanwege onderkoeling. Daar is het warmer. En bij 37 graden geldt dat het pKZ van het zuur 6,10 is. Nou, daar kun je dan aan rekenen. Moet je even weten dat je de KZ dan kunt berekenen door 10 tot de macht min pKZ te doen. En 10 tot de min 6,10 is 7,9 maal 10 min 7. En je ziet, hè, dat er nog best wel wat scheelt. 4,5 en 7,9 maal 10 min 7. Nou, als we naar de verhouding van die twee, van het zuur H2CO3 en die gecorrigeerde basis HCO3- gaan berekenen, bij een pH van 7,42, en dan kom je hierop uit. Nou, eerst bereken je H+, of H3O+, door 10 tot de macht min pH te doen. Nou, dan komt er in ieder geval 3,8 op 10 min 8 uit. Het is al een basische pH natuurlijk, hè, boven de 7. Maar je kunt hier voor de berekening om rekenen met H+, of H3O+. Die vul ik in die vergelijking hierboven. Dus in plaats van H3O+, staat hier nu de berekende waarde 3,8 maal 10 min 8. Nou, dan kan ik het verder gaan uitwerken. Door bij deze vergelijking aan beide kanten te delen door 3,8 maal 10 min 8. Nou, dan valt hij hier weg. Hè, als hij hieronder ook komt, nou, hier zie je hem niet meer staan. En de andere kant komt dan 7,9 maal 10 min 7 gedeeld door 3,8 maal 10 min 8. Nou, dan kun je je rekenmachine intypen. Als je dat doet, vergeet niet om die 3,8 maal 10 min 8 tussen haakjes te zetten. Dan komt er 21 uit. Nou, dat klopt dus niet met die vuistregel van net. En daar moeten we houden tussen 0,10 en de 10 liggen. Nou, dan is het ook een vuistregel. En de koolzuurbuffer is natuurlijk heel handig in bloed, omdat je CO2 natuurlijk voortdurend bij al die verbranding in je lichaam ontstaat, omdat je hier ook uit kunt ademen. Je kunt het ook regelen door de ademhaling bijvoorbeeld te versnellen. Ander voorbeeld. En stel, je wilt een buffer maken van een bepaalde pH. Even als voorbeeldje hebben we hier een pH van 4,00. En, nou, net als gezegd, de verhouding tussen het zuur en de basis moet tussen de 0,10 en 10 liggen bij de ideale buffer. Als je dan wil weten welke zuurbazenkoppel je nodig hebt, dan moet je even eentje zoeken die maximaal eentje afwijkt van de gewenste pH. En dan heb ik het over de pKZ van het zuur. Niet de KZ, maar de pKZ, minder van KZ, die staat ook gewoon in BINAS.
Dus die moet eigenlijk, als die 1 af mag wijken van 4, dus het op 3 en de 5 liggen. Nou, voorbeeldje is bijvoorbeeld methaanzuur, mierenzuur, HCO, HCO in dit koppel. Die kun je gebruiken. Nou, cassettevergelijking erbij, komt je vast bekend voor, dat is deze. En dan ga ik de concentratie HDO plus of H plus berekenen. Dus dat mag min pH, dat is hier 1,0, want dat mag min 4. Nou, die ga ik invullen. Daarboven komt dit te staan. Nou, dan kan ik deze weer uitwerken. In dit geval door aan beide kanten van dit is-teken te delen door 1,0 van 10 min 4. En dan zie je dat er 1,8 uitkomt. Nou, dat is een waarde die keurig tussen de 0,10 en de 10 in ligt. Dus dat is kloppend. Nou, hoe doe je dat nou in de praktijk? Als je die buffer echt wil maken. Je kunt bijvoorbeeld 1,8 mol natrium methanoate doen. Let op, hè, alleen HCO- heb je niet. Er moet een positief ion bij. Nou, natrium heb je niet dat er risico's op neerslagen of dat het niet oplost. En dan heb ik dus de verhouding van 1,8 van die op 1 van die. En dus 1,8 mol NaHCOO en 1 mol HCOH in een liter water. Ja, of in een halve liter of in 2 liter bijvoorbeeld. Hè. Het gaat hier om de verhouding tussen die twee. En wat ook nog zou kunnen, stel je hebt geen natrium methanoate in je kast staan. Ik bel methaanzuur en natriumchloride natuurlijk altijd. Dan zou je ook kunnen zeggen, nou, ik neem 2,8 mol HCOH en 1,8 mol natriumhydroxide. Nou, wat er dan gebeurt, is dat er van die 2,8 mol HCOH 1,8 reageert met de sterke basis OH-. En wat blijft er dan over? Van die 2,8 mol blijft er nog 1 mol HCOH over. En die andere 1,8 mol, dus verdwenen, is omgezet door het OH- in HCO-. Nou, dan hebben we dus ook mooi 1,8 van die en 1 van die. Dat is ook een manier om dezelfde buffer te maken. Nou, nog even een ander vraagje. Een volgende rekenvraagje uit een oud examen van 2009 alweer. En hier moet je uitrekenen hoe je buffer moet maken. Met in dit geval natrium waterstofcarbonaat. En de pH moet 6,90 zijn. Nou, meestal reken je de buffers uit verhoudingen. Ik noemde net, je kan bijvoorbeeld dit doen of twee keer zoveel enzovoort. Hier is wel al iets gegeven, namelijk de concentratie koolzuur is voortdurend 0,011 mol per liter. En die moeten we ook meenemen in onze berekening. Nou, hoe beginnen we? Makkelijk puntje binnenhalen is natuurlijk altijd om de concentratie HDO plus te berekenen. Dus dat mag min pH, in dit voorbeeld 1,26, dat mag min 7. Dan ga ik even de cassette noteren. Nou, we hebben al eerder gezien, hè? H2CO3 is het zuur, HCO3- de gecorrigeerde basis. Dan komt dit eruit. Er staat hier in de vraag 298 Kelvin, dus ik heb hier gewoon het getalletje uit Binas 49 overgetypt. Nou, vul ik wat in, dan kijk ik naar de verhouding. Ja, dus ik vul die H3O plus concentratie, die breekt dus daar weer in. En in dit geval ga ik ook die 0,011 invullen. Dus anders dan net, dan ging je rekenen aan de verhouding. Nu weet ik de concentratie H2SO3, die staat ik in de vraag gegeven, en die vul ik in. Nou, nu heb ik eigenlijk een vergelijking met nog maar 1 onbekende erin. Dus ik kan dan aan beide kanten keer 0,011 doen. En dan delen door 1,26 min 7. Eenvoudige wiskunde. En daarmee kun je uitrekenen dat de concentratie HCO3- 0,0393 mol per liter is. Zijn we helemaal klaar? Want dat is de vraag. De vraag is hoeveel gram natriumwaterstofcarbonaat per liter moet worden opgelost. Nou, dit is al mol per liter. Dus ik hoef het aantal mol niet te veranderen. Maar ik moet wel even bedenken, als ik naar de massa ga, gram, dat ik dan niet alleen maar de massa van HCO3- moet nemen, er zit ook natrium bij. De lading moet natuurlijk 0 zijn, dus ik moet de molaire massa van natrium HCO3 nemen. Dus ik heb 0,0393 mol natrium waterstofcarbonaat nodig. Nou, de molaire massa ervan, natrium waterstofcarbonaat, 84,007 gram per mol binnen zijn 98. Dan kom ik op het antwoord uit, en dat is 3,3 gram natrium waterstofcarbonaat per liter. Nou, nog heel eventjes, het ging net over een gebufte oplossing. Nou, eiwitten en enzymen hebben vaak een andere structuur bij een andere pH. Bij biologie heb je geleerd, enzymen hebben een pH-optimum. Nou, je ziet een klein stukje van een ei, bijvoorbeeld bij een buffer pH 7. Nou, wat gebeurt er nou als je daar een buffer van pH 11 bij doet? Nou, dan is het zuur-aminozuur in een O- veranderd. Dan krijg je een negatieve lading en dan functioneert het hele enzym anders. Nou, zo kan ook een basisaminozuur in een buffer met een lage pH reageren, bijvoorbeeld. Goed, dit was het filmpje. Tot de volgende keer.